Welcome, Vissen Kreeft Schorpioen. Okay, now, Vissen Kreeft Schorpioen. This is the energy of the Kreeft, Schorpioen en vismensen. Mensen nou krijgen inzicht over heleboel dingen. Een kreeftman wordt gepakt. Mensen recognize dat een kreeftman, dat is een oude um, werkgever van een stand-up person. Gebruik een weeskal person en een RAM. Documentatie en informatie van een stand-up person te geven aan een RAM. En deze mensen zijn gepakt. Mensen recognize dat een weeskal en zijn partner en een weeskal zit een heel lange tijd tegen een stand-up person tegen te werken. Nou, mensen krijgen inzicht en recognize dat een Scorpion couple in een onderland samen met een kreeftman, een oude werkgever van een stand-up person, gebruik een weeskal om documentatie en informatie van een stand-up person data en informatie te geven. Dus deze Scorpion koppel van een onderland samen had gewerkt met deze kreeftman. Deze kreeftman is een oude werkgever. Mensen recognize dat deze kreeftman samen met de stier had een situatie gefinancierd om te werken tegen een stand-up. En de situatie is dat mensen nou zitten om te bekijken de reden waarom. En mensen gaan nou recognize dat deze kreeftman heeft de waarheid niet gesproken. Heel veel zorgen voor deze kreeftman. Omdat de stier is nou achtergekomen dat deze kreeftman gebruikt zijn bedrijven financial informatie om tegen een stand-up person. Nou, deze stand-up person heeft 10 tot 13 jaar weggegaan. Deze person heeft geen conflict. Het is een situatie waar deze person hebben achtergekomen wat ze werkgever heeft gedaan. Ze besloten om weg te lopen van de situatie, omdat ze vindt het zeer unprofessional. En deze man voor jaren zit de vrouw of de man tegen te werken. En nou mensen gaat inzicht krijgen over deze kreeftman, omdat de stierman nou is in heel veel problemen en recognize dat deze kreeftman zit te financieren de tekenwerken van een stand-up person. Dus een stand-up person heeft zijn leven op de ritme gekregen, opnieuw naar een ander bedrijf. Nou, de probleem is dat deze stierman, deze Scorpion koppel, de stand-up is in een ander land gaan werken voor deze Scorpion koppel. Stand-up nou recognize wat een zeer oneerlijk deceptive spelletje, waar die recognize dat deze oude coworker vorige deze person overal bij de werkgever om logens en deceptiveness te vertellen. En de waarheid over deze situatie is dat deze kreeft werkgever heeft samen met Iran een stand-up huis in gegaan zonder de toestemming van deze stand-up. De stand-up is daarachter gekomen en besloten, ik ga voor mezelf werken en laat deze unprofessional situatie achter mij. Die mensen recognize dat de stand-up geen is iemand dat wil alle conflicten uit alle conflicts en de mensen lopen weg. Een RAM is contact opgenomen met een weeskal in een corporation institution. En deze weeskal zit deze stand-up person tegen te werken. En mensen gaan nou recognize wat precies is gebeurd. Omdat mens in de corporation gaat recognize dat deze kreeftman had de waarheid niet gesproken. And now it is as if alles is komen omdat wat ze willen gaan doen is deze Scorpion koppel in het buitenland collaboreren met een kreeftman om een stand-up leven kapot te maken. En dit is een situatie waar mensen, je hoeft niet, heel veel mensen zeggen ja, ik weet niet waarom de mensen mij niet aardig vinden, maar als je bent een goed persoon en je besluit je leven op een bepaalde manier
door het leven te gaan. Veel mensen vinden het niet leuk. Mensen houden van chaos. En sommige mensen houden niet van chaos. Omdat sommige mensen recognize dat hoeft geen chaos te creëren. En deze persoon wil gewoon ze gewild hebben. En mensen recognize dat deze kreefman gebruiken een weegschaal om documentatie en informatie van een stemboek te krijgen, zodra die kunnen het aan een raamgever. En deze buitenlandse koppel, Scorpion man en een Scorpion vrouw, creëren some sort of an illusion om door haat en oneerlijkheid, omdat de stemboek komt achter some sort of oneerlijkheid van deze koppel, waar hun corporation runt some sort of a oneerlijke spelletje achter de tranen. En dat is wel boven water gekomen zonder mensen weten wat deze mensen zat om te doen. Dus deze houdt man, en het is een situatie waar deze man is mentally disturbed. Als u blijft gaan achter iemand, dat iemand heeft niks tegen jou gedaan, maar mensen hebben geweten en de details dat je hebt iets gedaan dat was niet door de bocht. Als jij gaat samen gaan werken met andere mensen om iemand leven kapot te maken vanwege dat iemand heb je niks gedaan, dan daar is iets niet goed. Je bent niet goed bezig, oké? En wat een ram heeft gedaan is te gebruiken een weegschaal om documentatie en informatie, omdat als een Scorpion koppel hebben zit papier, illegal mensen papier te geven. En doordat mensen ook komen achter een illegal human smuggling operation, dat deze mensen zijn connected met. Dus een corporation gaat nou besluiten om weg te stoppen van deze persoon, omdat mensen gaan recognize dat deze persoon uit zijn eigen ego en wil besluiten om een oneerlijke beslissing te maken. En de corporation gaat besluiten dat ze wil hier niet betrekken bij. Nou, het is een situatie waar de corporation moet kiezen wat gaat ze doen vanwege dat deze corporation recognize dat deze persoon, het komt op als een weegschaal, maar ik ken een waarschijnlijke persoon, dat deze mensen hebben iets zitten doen dat was niet door de bocht. Nou, met de problemen dat gaat en kan opkomen voor een corporation gaat besluiten, nee, je hebt de beslissing zelf gedaan, je hebt iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen data en informatie kan niet zo gaan delen aan andere mensen zonder de toestemming van iemand, en de corporation institution gaat besluiten, nee, het is jouw probleem en we stappen hier van af. Dus problematische situatie, omdat de vrouw in some sort of overheid institution is nou aangekaart voor iets wat ze heeft gedaan. In de huis van de watermensen, daar is een weegschaal. Een weegschaal gaat keihard tegen a crayfish of scorpion person. Deze weegschaal nou recognize dat deze person was niet goed bezig. Problematische situatie voor een steerman. Een steerman nou komt achter dat een kreefman zit te financieren some sort of unprofessional manier om een oude coworker van jaren tegen te werken. Deze steerman is nou plotseling boos, omdat deze steerman corporation moet nou betalen voor schade wat een kreefwerkgever heeft gedaan. Deze kreefwerkgever en deze steerman is nou in heel veel problemen, omdat er is problematische situatie dat komt op, doordat jullie kreefman laat de situatie niet los en ging door en door en door en heeft meerdere mensen in problemen gebracht, omdat je wil je eigen geheim of je eigen geheim even onder de tapijt vegen.
Problematic situatie voor een ram en een weeskal is nou in some sort of a problema, omdat mensen recognize dat a Kreeftman was niet goed bezig. Some sort of gesprekken leveren op informatie. En nou mensen krijgen inzicht over wat een Kreeftman heeft gedaan en dat de Kreeftman zit zijn eigen ego in een situatie te creëren chaos voor een stembok person. Een overheid institution nou gaat in dringende zoeken some sort of een zaak wat de maag en een leeuw hebben. Geen nieuwe start voor een maakman en een stuurman. Mensen nou recognize dat een maakman en een stuurman gebruiken informatie, documentatie, informatie van iemand anders, creatieve of ondernemer in het buitenland, te verdient daarvan af. Some sort of onderzoek komt omdat die recognize dat een maakman, een ramman en een stuurman hebben gemanipuleerd een situatie en gebruikt data en informatie van iemand anders ondernemen om iets te doen dat was niet door de bocht. Een stuur buitenlandse person informatie is nou boven water gekomen. Die recognize dat deze stuurpersoon heeft gemanipuleerd de situatie en hebben heel veel geld kunnen verdiend om de volste benodigheid. Geen liefde wordt geschijnd van een maag. Een maag en een stuurman is nou in heel veel problemen. Mensen krijgen inzicht en krijgen verstand van wat deze mensen hebben creëerd. Some sort of a new start, dat een weeskal en een ram. Een weeskal wil een ram, some sort of a new start. Het gaat niet door vanwege dat mensen recognize dat een scorpion koppel in een ander land betaalt een weeskal om documentatie en informatie bij te komen om een ram te geven en zodra zijn iedereen opgepakt voor wat ze heeft gedaan. En de huis of de negen huis mensen recognize dat er stuur buitenlandse mensen profiteren van iemand ondernemers of in de iemand ideeën en ondernemers in een andere plaats. En some sort of communicatie is nou boven water gekomen en mensen recognize hoeveel geld was genomen of gestolen van een stembok person doordat andere mensen gebruiken deze person ondernemen of creatieve zaken om geld te verdienen. De geheim van een weeskal en wat een weeskal heeft gedaan is nou boven water gekomen. Dus als jullie recognize in de 12 house, de 12 house is de house van de vis. De 12 house is de house van karma. Dus een weeskal karma is nou boven water gekomen en mensen krijgen inzicht dat een weeskal probeert een nieuwe start en een ram te geven. En zodra het stier stap in en recognize. Dus daar is een problematische situatie voor een weeskal, omdat mensen gaan nou recognize dat een weeskal zit een stembok persoon teken te werken voor een heel lange tijd. Some sort of a communicatie, some sort of informatie is nou boven water gekomen. Een steerman is in heel veel problemen en een steerman en een maagman had collaboreren en een tweeling moet nou heel veel geld even terug gaan betalen. Een tweeling is in heel veel financieel problemen en hier je ziet de energie van the Page of Pentacles is dat een stier zegt tegen een Kreeftman dat hij moet alle het geld dat hij zit te financieren om een stembok person teken te werken, dat die moeten de geld even terug gaan betalen. Een Scorpion vrouw is in heel veel financial problems, some sort of an offer. Een Scorpion vrouw had gehoopt dat een stembok zal ze helpen en dat gaat niet lukken. Sommige van jullie Scorpion dat wil samen met een stembok person gaan samen gaan werken. Er is een situatie waar deze person recognize dat je bent. Er is twee gezichten in een situatie, omdat een Scorpion had geholpen. Jullie Scorpion had gehoopt dat de stembok zal je helpen uit some sort of a problematic situatie. Maar deze person besloten ze gaan daar niet in te gaan. Dus some sort of a offer dat een weeskal had gehoopt dat ze zal krijgen van een stier. Het gaat niet lukken.
En het is een situatie dat een maat is nou in heel veel problemen om heel veel geld terug gaan betalen. Some sort of a problematic financial problematic situatie komt op voor een Scorpion. En jullie Scorpion hopen dat een steenbok zal je financieel gaan helpen. Maar deze steenbok gaat daar niet in stappen, weet je. Een steerman en jullie kreeft zijn in heel veel problemen en some sort of a offer. Een weeskal had gehoopt voor some sort of a offer, maar dat offer komt niet in, omdat mensen gaan nou recognize dat een vis en een weeskal, een vis komt achter wat een weeskal heeft gedaan. En dat de weeskal zit een steenbok person taken to werken. Okay, this is some sort of a project, some sort of a problem. Mensen gaan nou recognize dat een vis gaat nou recognize de geheim van een weeskal en how een weeskal hebben is steenbok person teken te werken. Dus is een situatie dat een weeskal gaf voor some sort of a contractual overeenkomst en het komt door dat een kreefman zit achter een weeskal om deze tegenwerken en deze dingen te doen. En mensen gaan nou recognize, wow. Dus zo is het een corporation en een situatie op de werkvloer dat sommige van jullie gaan nou recognize dat een weeskal is nou gepakt. Want data en informatie is zoals kopie van diploma en kopie van een steenbok informatie was doorgegeven aan een ram. En de ram gaf het aan jullie kreeft. En jullie kreeft gaf het aan een Scorpion. En een Scorpion en zijn partner is nou opgepakt voor data en informatie van een steenbok dat ze eigenlijk niet had moeten hebben. Dus het is een huge tekenwerken dat een kreefman zit voor jaren om te doen. Is zoiets als deze kreefman wil een steenbok person kapot maken voor wat de reden is dat hij had zijn eigen geheim. En het is zoiets als hij wil niet laten weten wat hij heeft gedaan tegen de person, maar de person komt achter wat hij heeft gedaan en de person besluit this is zeer onprofessional, ik wil hier niet mee lopen. En de person is weggegaan en die mannen blijven naar alle werkgever, de man connect met de mensen. En dit is wat ik snap niet. Als iemand gaat mij wat vragen, als het is niet goed, dan ja, daar heb ik geen, it's niet, ik ga geen slechte woord even uitlaten. Het bevalt me niet, whatever de situatie is. Maar deze person, deze kreefman, creëert zoveel chaos. Betaal zoveel mensen, financier een situatie om een steenbokpers tegen te werken. Ze zaak tegen te werken, die gaven en die betaal mensen om de mensen computer te zijn, om de mensen informatie te krijgen. En dit is waar de laatste, waar mensen gaat nou recognize dat deze persoon is te ver gegaan samen met deze Scorpion koppel. En dat bracht deze Scorpion koppel, omdat deze Scorpion koppel heeft betaald voor betaald een weeskal om some sort of a documentatie en informatie van een steenbok om te krijgen. En dat is de diploma en de informatie van de persoon. En die nou recognize hoeveel mensen hebben diegene ondernemerschap, kamerverkoophandels, Kathye Kaan nummer en dat soort van dingen. Omdat daar zit een kreefman dat zit een groep van mensen te voeden en betalen om dingen te doen dat was niet door de bocht. En dit is het, dames en heren. Ik luister naar mensen en ik denk dat is altijd twee kanten. Er is drie kanten door verhaaltje. Het is twee personen hebben conflicts en jij bent de derde persoon. Dus je moet eer wat is gebeurd met de persoon A en wat is gebeurd van persoon B. Vanaf daar trek je eigen mening. Oké? Dus het is een situatie waar heel veel mensen is biased. En heel veel mensen luisteren naar deze persoon. Omdat vanwege zijn positie of hoe ze overkomt. En
dat is niet verstandelijk. Het is altijd drie kanten vooraleer. Het is persoon A, persoon B en u als de derde persoon luistert naar de twee. En dan trek je eigen mening daarvan. Niemand heeft gevraagd de stembok wat precies is gebeurd. Niemand. En iedereen werkt daarmee en heeft nooit gevraagd wat precies is gebeurd. En nou heel veel mensen gaan nou recognize, maar deze persoon heeft eigenlijk niks gedaan. Deze persoon was onterecht behandeld. En deze man ging door en door en door en betaald een hele. Dus nu een weeskul op documentatie en informatie, want de Schorpioen koppel dat weet dat hun zijn ook niet goed bezig, betaald om een stembokken of persoon informatie en documentatie te krijgen. Nou, wat voor persoon ben jij als je kinderen hebt of geen kinderen hebt? Dat je gaat iemand data en informatie geven. Je weet precies niet wat echt is gebeurd. En mensen gaan nou recognize in een corporation institution en recognize, wow, wat niemand aan deze persoon kan vragen. Dus onze bedrijf wordt of wij gaat deze schade niet op onszelf. Degene dat heeft de informatie doorgegeven is degene dat moet zelf in zijn schoenen staan en recognize dat, hey, jij hebt de beslissing gemaakt, niemand heb ik gevraagd, dus jij moet daar verantwoordelijk hiervoor. Dus een corporation institution, en ik zie dat een groep mensen heeft besloten, nee, u was bewust van wat je hebt gedaan, dus ja, wij gaan hier niet mee inlopen. Huge problematic situatie, omdat somehow a corporation institution recognized that iemand that had some sort of a documentatie informatie dat was niet van de persoon. En de dingen is dat mensen is van op de hoogte dat deze Kreeftman zit jaren een stand-up person taken te werken. En de chaos wat deze person heeft career. Mensen zitten de puzzel in elkaar te zetten en recognize dat deze person zit daar heel lang. Deze persoon om chaos te creëren voor deze persoon in zijn leven. En het is omdat mensen beginnen nou te vragen wat precies is gebeurd. En wat precies is gebeurd is dat deze persoon ik mag alles en wat doen. En mensen nou krijgen inzicht en recognize dat deze persoon is te ver gegaan. Dames en heren, een coworker kan niet in een ander coworker huis gaan zonder te stemmen. Oké. Sommige mensen vinden dat ze kunnen dingen doen voor gewoon voor de krap uit te halen of dat soort van ding. Maar als jij hebt een coworker en deze coworker doet niks, die hebben gewoon op tijd naar zijn werk, ze doen zijn werk en ze gaan naar huis. Sommige mensen gewoon niet socialize. Sommige mensen is gewoon, is mijn werk is werk, mijn privéleven is mijn privéleven. Sommige mensen hebben geen sociale media, omdat sommige mensen vinden het niet nodig. Dus whatever de reden is, dit is gewoon een hate crime. Oké, het is een crime van haat. Waar iemand heeft iets onterecht bij iemand gedaan. De persoon loopt weg. Zonder iets te vechten of wat. De persoon loopt gewoon weg en denkt, ja, this is unprofessional, this is distasteful. En dan ga je verder deze persoon leven kapot te maken, omdat deze persoon besluit, nee, wat je hebt gedaan is niet van toepassing. Nou, dames en heren, iedereen moet voor zichzelf kiezen en mensen gaan nou recognize dat deze persoon is onterecht behandeld en is een situatie dat deze man ging meer dan 10 jaar achter deze persoon om overal zijn zaak. Deze Schorpioen en deze Schorpioen koppel. Omdat deze Schorpioen koppel, deze man heeft zoveel onterecht dingen gedaan.
waar deze man was aan de coworker computer in zijn informatie, in zijn spullen. En weet precies waar deze vrouw of deze persoon ging. En deze Scorpion koppel, kind, was betrokken hierbij, omdat hun krijgen valse papier voor zijn familie om in Nederland terecht te komen. Okay, it is a human smuggle operation. And now heel veel mensen gaan recognize deze mensen willen wij hier niet betrekken bij, omdat deze mensen die dingen, dat was niet van boven water. En dit is wat ik zeg, dames en heren, er is 3 kanten op verhaaltje. Soms mensen is stil die doet de dingen is omdat ze hebben door Spijn en schande heel veel mensen loop weg. Mensen denken dat als je in dienst of zo, je mag worden behandeld. Dit is een situatie dat gebeurt vaker in Nederland en heel veel mensen weten niet wat gebeurt, oké? Omdat mensen hebben vrienden en kennis in een bepaalde organisatie, institution en betaal deze mensen om dingen te doen dat is niet door de bocht. Dames en heren, volgende keer word ik gevraagd om iets te doen. Vraag jezelf, waarom? Wat als ik word gepakt? Okay. Dus mensen gaan nou recognize Jezus. Deze personen hebben heel veel meegemaakt. En dat is de reden waarom de persoon is zo afstandelijk. Soms, je ziet mensen die zijn afstandelijk, is omdat die zijn door heel veel, die hebben heel veel meegemaakt en die besloten, weet je, ik heb mijn les geleerd. Dus ik ga het mezelf anders instellen. Mensen hebben niets om te verbergen. Maar mensen recognize dat wat is gebeurd tegen mij. Dan heb ik niks. En heel veel mensen zeggen, ja, maar die komt binnen en die doet werken en die gaat naar huis. Die wil niet socialize. Ja. Omdat sommige mensen wordt kritiek op zijn vinger of kritiek op en die denken, oké, ik heb mijn les geleerd. En het was een situatie waar de vrouw normale levens doet ze dingen. Ze houdt afstand. Werkleven is werkleven, privé is privé. Mensen hebben geen geheim. Mensen hebben een bepaalde manier hoe mensen leven, oké? En ik denk dat cultuur, mensen moeten respect aan de mensen cultuur. Ze recognize. En American ga je niet naar huis zo uitnodig. Oké, omdat die moet je best wel kennen, goed wel kennen. Een Canadian is hetzelfde. Oké, omdat de leven is een deel opgesplitst.